Ja. Ja. Mooi stik weer van de deur. Als jij even mijn camera neemt. Nou, eerste snoepbaasje is weer binnen. Ja, mooi. De groene neus. Op de dropshot. Ja. Dat is snoepbaasje toch? Ja. Nee. Dit is er wel weer een. Mooi man. Ya Allah jangan. Ja. Oh. Kleintje hoor. Hey, heel die shit weg hè? Ja. Doe je betere vis of niet? Als je maar... Bijtje. Ja, als jij hem even omhoog houdt. Zo. Heb je? Ja, helemaal goed. Ja, doe maar even met net. Heel onder de kant, hè? Ja. Zo los. Oh, hoeveel snoekbaars? 4 hè? En 4. Oh, zo. Ja, nummer 3. Ja. Ja, wel. Een foto? Nee. Jawel, even zo voor de film. Ik ben net andersom weg. Zo, spartelen. Ja. Nummertje? Nummertje 4. Nee, nummertje 5 in totaal, voor mij nummer 2. Ja. Nou, top. Gewoon met zo. Ja. Goeie? Cool, buiten. Zo lekker in vorm. Hè? Ja, mooie. Mooie. Ja.
doorheen lopen? Nee, ga maar. Kom maar. Ja, lekker. Oh ja. Ja. Nummer 3. En in totaal nummer 6. Ah, toppie. Ja. Dan gaan we weer terugzetten. Catch and release. Lekker zwemmen. Zeg je hem? Ja. Heb je nou je eerste baas? Ja. Nog in het donker ook? Bal. Oh. De eerste baas van Amsterdam. Ja, maar dat nou voor. Ik ken het niet zien. De grote neus ook nog. Ja. Even. Ja, leuk baasje. Ze zitten dus toch wel. Ja. Elke keer als die pont aankomt, dan krijg je beter. Ja. Morgen. Goedemorgen. Goedemorgen visvriendjes. Kom je net even lekker van de pont af? U ziet wat er aan hangt. Nou, de dropshot koning gaat het weer Ik ga het proberen. proberen. Nou, we gaan even lekker vissen. Dus kijken of het wat wordt vandaag. Zepa? Kut. Ja, niet. Haha. Oh, mooi. Wacht even. Waar is het tangetje nog? Zit in de tas. Onderin? Ja. Ik had nog eens gegooid. Ja, filmt het. Ja. Als het goed is wel. Ja. Er valt niet het water in, hè? Nou, de eerste snoepbaas in van vandaag. Amsterdam is weer binnen. Toch even op de baas zetten. Ja, goed Dan gedaan. gaan we terug. Mooi man. Ja. Toch die groene? Toch die groene. Deze nee. Die van even een groene dan. Ja, twee snoepbaasje. Ja, weer een mooie. Ja, toch? Leuk hoor. Goed. Als de zon schijnt.